Rond de jaarwisseling hebben wij 8 collega's gewond trekken. Ik ben gewond trekken in ons basisteam. Daarvan ben een nog eigenlijk gewoon thuis en die ben net ontwerk. 4 van hen hebben ernstige gehoorschade en die oren hebben fysieke klachten. En dat betekent nogal wat. Voor hun eerst zelfs natuurlijk betekent dat enorm wat. Hè. Zij kennen bepaalde dingen net met dwan. Voor hun gezin betekent dat wat, maar voor het werk betekent het ook wat. We hebben gewoon 8 collega's in ons korps die net inzetbaar zijn voor de chance. Dus dat betekent die kunnen we net broeken voor de veiligheidsproblemen die het boeten spelen. In de basis zal de politie takom hier net volle oors doen. Nee, wij prepareren ze altijd goed en wij komen afspraken die we aan de voorkant met elkaar maken hebben, komen wij daarin in aan. Dat zullen we dit jaar niet doen, maar we zullen dit jaar met al onze netwerkpartners zullen we wel de afspraken goed aantikken en terugleven. En dan geven we eigenlijk hetzelfde weer aan als wat we dit jaar in hebben. Uiteraard geven we naar aanleiding van de rapportage, geven we natuurlijk wel mee, ik met de burgemeester en de officier van justitie, maar de dwarfsbelangen en dergelijke in gesprek met die dwarpen. Om te zien van hoe gaan we dat met elkaar volgend jaar veilig en een gezellige hierwisseling organiseren. Marianne hoopt dat iedereen zijn verantwoordelijkheid neemt. Het laatst heb ik gewoon helemaal geen politie in het dienst tijdens de hierwisseling. Want die mensen hebben ik gewoon zin in de hierwisseling. Maar ja, soms is het wel nodig. Maar we hopen dat we dat voor iedereen gewoon een mooie hierwisseling kennen.